Stichting Loobeek van start. Schouwburg in ontwikkeling. Het is vandaag 16 mei, dit is het Pelemaasjournaal. Parkeercontroleurs hebben vorig jaar in en rond het winkelcentrum van Venray flink wat bekeuringen uitgeschreven. Ruim 5700 automobilisten troffen een bon onder de ruitenwissers van een voorruit aan. Er was geteld op een opbrengst van €180.000, maar de uitgeschreven parkeerboetes leverden €267.000 op. Een gemiddelde van zo'n €900 per dag. Het betekent voor de gemeente een extra inkomstenpost van €87.000. Toch is het aantal parkeerboetes gedaald ten opzichte van 2011. Toen werden er nog 1000 bonnen meer uitgeschreven. De afname komt doordat het betaald parkeren afneemt. Jarenlang lag de opbrengst boven €1,5 miljoen. Vorig jaar bedroegen de inkomsten bijna €1,4 miljoen. De gemeente wijt de daling aan de economische recessie, stijgende internetverkopen en de toenemende leegstand in het winkelcentrum. Dinsdagmiddag werd een aftrap gegeven van de Stichting Loobeek. In het Loobeekdal tussen Merselo en Venray worden in de aankomende jaren 3 historische projecten ontwikkeld. De plannen voor een boerenschans, volmolen en een schaapskooi zijn er al jaren. Maar pas kort geleden zijn de projecten samengevoegd in de Stichting Loobeek en in een stroomversnelling gekomen toen bleek dat het gebied net buiten Merselo een goede plek zou zijn voor de 3 ideeën. Nou, de grote kans was natuurlijk op het moment dat duidelijk werd dat Loobeekdal, dat is een beek die tussen Merselo en Venray stroomt vanaf de Peel richting Vierlingsbeek en naar de Maas in. Dat beekdal heringericht werd, dus helemaal gewijzigd. Het was helemaal rechtgetrokken, gekanaliseerd. En het gaat er terug naar een meanderend gebied met natuurontwikkeling. En daarin lagen mogelijkheden om dus ook andere zaken te ontwikkelen, zoals natuur en recreatie. De 3 historische projecten die er dus komen zijn een boerenschans, een volmolen en een schaapskooi. Maar wat zijn dat nu precies? Een boerenschans was in de middeleeuwen bedoeld als toevluchtsoord voor de bevolking tegen rondtrekkende plunderbendes en soldaten. Deze schans wordt nu in Merselo nagebouwd met een verdedigingswal van 3 meter hoog. Een volmolen werd vroeger in het gebied gebruikt om van het wol van de schapen vilt te maken. Ook dit komt nu terug in de Loobeekdal. Het derde project is de schaapskooi, waar vroeger de schapen in werden geherbergd en waar mest werd verzameld voor de verrijking van de zandgronden. De schaapskooi die in de toekomst wordt gebouwd, krijgt ook een informatiecentrum. De volgorde van ontwikkeling van de 3 projecten wordt gekoppeld aan het herstel van de Loobeek. Ik ga ervan uit dat de boerenschans het eerste klaar zal zijn. Omdat de boerenschans gebouwd kan worden door de uitkomende grond van de reconstructie van de Loobeek. Dat is werk met werk maken. En ik denk daarnaast dat de volmolen als tweede zal komen. Want de volmolen onderdeel is van de reconstructie van de Merselose beek. En in die waterval moet worden gebouwd. En als derde zal de schaapskooi worden gerealiseerd. Met daarbij de parkeervoorziening en de aansluiting op de toeristische infrastructuur. En ik denk dat dat alles bij elkaar tussen de 5 en de 7 jaar zal kosten. Na de complete realisering hoopt de stichting dat de Loobeekdal een gebied is waar natuur en recreatie samen kunnen komen. De stichting denkt dat de ontwikkeling van het natuurgebied een meerwaarde zal zijn in de omgeving. Nou, je hebt dan qua natuur natuurlijk een enorm groot natuurgebied, want het is een stuk van uiteindelijk 11 kilometer lang, waar zich natuur gaat ontwikkelen rondom die beek. Dus dat is toch de kern van het verhaal, want daar hebben wij als Stichting Loobeek niet direct invloed op, maar het is wel de kern van het verhaal. En dat gaat dus al interessant zijn en mensen trekken. Daarnaast hebben wij er in het gebied een 3-tal objecten gerealiseerd die extra mensen trekken voor recreatie en voor verblijf en zich daar voor dagbesteding bezig kunnen houden. Het heel belangrijk is dat waterschap en Staatsbosbeheer bezig zijn natuur te maken. Maar natuur doe je niet voor de natuur zelf, ook wel een klein beetje trouwens. Natuur doe je voor mensen. En wat je hier doet is een meerwaarde creëren waar mensen gebruik van kunnen maken. Bij de ontwikkeling van het gebied wordt samengewerkt met een groot aantal partners. Onder andere de gemeente, de provincie, het waterschap en Staatsbosbeheer maken hier onderdeel van uit. Een groot en uitgebreid project dus. Maar hoeveel gaat dat hele plaatje dan kosten? Meer dan 1 miljoen. Maar dat weet ik niet precies hoeveel. Maar het gaat heel veel geld kosten. Maar een deel kunnen we
realiseren doordat we werk met werk maken. De uitkomende grond van het waterschap kan gebruikt worden voor de schans. De watertrap in de molenbeek kan gebruikt worden voor de volmolen. De schaapskudde die hier al rondloopt in Mestlo heeft geen kooi. Als je schapen hebt moet je een kooi hebben, dus dat kun je ook met elkaar koppelen. Dus met werk maken en de functie met elkaar te verkoppelen, denk ik dat het uiteindelijk over een termijn van 10 jaar best haalbaar is. De gemeente heeft besloten dit jaar geen subsidie toe te kennen aan Venray Musicaal Totaal. De reden is dat het jaarlijkse muziekfestijn verleden jaar winst heeft gemaakt. Een van de voorwaarden voor het verstrekken van subsidie is dat het evenement geen positief saldo mag overhouden. De gemeente vindt dat Venray Musicaal Totaal het winstsaldo van 2012 moet inzetten voor de organisatie van dit jaar. Vorig jaar kreeg het muziektreffen in het centrum van Venray nog een gemeentelijke bijdrage van €3.175. Schouwburg Venray is in ontwikkeling. Afgelopen dinsdagavond nog stemde de raad in met het voorstel voor een garantstelling van €1,6 miljoen dat beschikbaar wordt gesteld voor een verbouwing. Hiermee komt ook vanuit het regiofonds €1,6 miljoen vrij. Schouwburg-directeur Fred Weijers is blij met de instemming van de raad. Ja, ik denk dat we als Schouwburg heel opgelucht kunnen zijn. Omdat nu in feite gewoon de weg vrij is naar de 3,2 miljoen. Hè, de 1,6 miljoen van de provincie en de 1,6 miljoen van de gemeente. Maar ik wil er wel heel duidelijk bij stellen dat het in feite nog maar een ter beschikkingstelling is. De raad zal pas in november definitief gaan beslissen of het inderdaad daarvoor beschikbaar gesteld gaat worden. En ik wil er ook bij aan toevoegen dat we in feite ook te maken hebben met het cultuurhuis. Hè. We doen dit met z'n allen om de realisatie van het cultuurhuis, dat in eerste instantie gewoon in beeld te krijgen. Nou ja, goed, mocht dat niet lukken, hè, we zijn volop bezig in de voorbereiding daarvoor, mocht dat niet lukken, ja, dan is in ieder geval nog die verbouwing voor het Schouwburg in beeld. En daar zijn we heel blij om, ja. Ondertussen is de Schouwburg zelf druk met de voorbereidingen van het nieuwe seizoen. Maandagavond werd het programma van 2013-2014 gepresenteerd aan het publiek, wat tevens het debuut was van de nieuwe Schouwburg-directeur. Het was natuurlijk heel spannend, het was mijn eerste keer samen met mijn team. Ik denk dat we gewoon een fantastische avond hebben neergezet, ook getuigen de reacties na afloop. Niet voor niets zat de zaal ook helemaal vol, dat was al sowieso al helemaal fantastisch. Maar de reacties na afloop waren ook veelbelovend. Een klein puntje van aandacht voor de volgende keer is dat we onze videopresentatie van de voorstellingen wat uitgebreider doen en wat langzamer, want dat ging wel heel erg snel. Hoe ziet het programma daaruit? Het programma in zijn totaliteit ziet er eigenlijk uit zoals we het hier gewend zijn, in de breedte. Voor alle genres is er wat, voor iedereen is er wat wils. Anne-Christine heeft ook nog voor dit jaar en gaat ook volgend jaar en het jaar erop samen met mij het programma samenstellen. Maar die heeft weer een fantastisch programma samengesteld. Vanaf 21 mei kunnen er via de website kaarten worden besteld voor het nieuwe seizoen. Tot zover dit Belemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er veel bewolking. Er zijn perioden met regen of motregen. Morgen overdag blijft het de hele dag bewolkt. Ook dan zijn er buien, afgewisseld met droge perioden. Het wordt 's middags slechts 14 graden. Ik wens u nog een fijne avond en graag tot ziens.